Zo van 4 jaar sjocht de patten uit de 16e eeuw er goed uit. Maar het monumentale gebouw is net meer wien en wetterdicht. Vlinier voelde er toch een familiewapen naar onder een ta. De skeer wie een stikkende gevel en een got in het kuierpaad. Maar het hier wel heel oors oor in de kind. Alle jaren rennen 2000 bezoekers onder de patten trog om de loftspiegeling van de oude staten te bezien. Ja, daar schrokken wij echt bot van. Dus dat weer wel weer een extra impuls om te zeggen van nou moet er wat gebeuren. Want dit is eigenlijk net meer vertrouwd. Het wie was slim, ja. Dus als het echt een volle bui is, dan komt het wetter terug de morgen. En dan zie je dat die voegen, die binnen helemaal troweekt. En nou ja, dan gaat het hut van je af vanzelf. Nevens de inspectie van de monumentenwacht is de patten op dit stuit weer veilig voor het publiek. Maar dat zal net jaren zo blijven. De gemeente is eigenaar van het gebouw en had nou €26.000 voor de meest noodzakelijke restauraties beschikbaar steld. De complete opknapbeurt is volle judder en daar is dus ook rijkssubsidie van nodig. Maar om daarvoor in aanmerking te komen, moet de ondergroen en het gebouw dezelfde eigenaar hebben. In de 60er jaren had de gemeente wel dit gebouw, dit separaat overgenomen. Maar om verschillende redenen is net de groen mij overgegaan. Dus die is nog in het bezit van een oude adellijke heer ergens in Overijssel. Die man die wel nog net zat wijwol, dus dat is dat nota nog net slaggen. De stichting Unia Staten wil na de simmer uiteenzetten met de restauratie. De patten had in 1963 voor het laatst een opknapbeurt gehad.